So wat gaan jullie met je beschoven doen? Dat is onbeschoft. Niet met dit. Dat tuna even te Ai, lekker man. even te maar niet zo. Hoe lekker. Ular. Ular ya, setiap nanti. Mereka nungan. Dat is daar, hè? Wat is dat? Dat kan niet. Jij dit gemaakt hebt. Dit komt niet aan zien. Kan je? Jij ziet me ook gemaakt. De stad. De stieren, haas, de stieren, wat nou. Mooi. Super. Maar het is nooit op vakantie. Zo, ze rijden altijd, wel die oppervlak van ze rijden zitten de masker gegaan en die goed op, maar dat is eigenlijk waar die pas met weer zit. Zo, ze rijden. Ja, maar ze rijden maar daar een parkeer.